Speciaal oesterrif moet bescherming krijgen. Het is maandag 4 november, dit is Zeeland Nu. Natuurorganisatie pleit voor aparte status. De scholenstaking gaat toch door. En brommers zijn niet veilig op Walcheren. Dames en heren, goedenavond. Geef het oesterrif dat enkele jaren geleden bij de Brouwersdam werd ontdekt een speciale beschermde status. Die oproep doet natuurorganisatie ARK. Schelpdierbanken zoals oesterriffen zijn kraamkamers voor al het leven in de zee en komen bijna niet meer voor. Juist daarom is het belangrijk dat deze bank voor de Zeeuwse kust niet verloren gaat. Al 3 jaar lang bestudeert natuurorganisatie ARK het enige natuurlijke oesterrif voor de kust van Zeeland en Zuid-Holland. Schelpdierbanken bestreken ooit grote delen van de Noordzee, maar zijn verdwenen door overbevissing, vervuiling en ziektes. Samen met het Wereld Natuurfonds wil ARK de banken terugbrengen, want ze zijn eigenlijk onmisbaar. Het is een plek dat ander leven aantrekt, dat een plek is waar allerlei soorten voedsel kunnen vinden, waar soorten zich kunnen voortplanten, waar ze kunnen opgroeien en wat een soort kraamkamer is voor bijvoorbeeld voor jonge vis. Het rif voor de Brouwersdam werd per ongeluk ontdekt toen de wetenschappers op zoek waren naar geschikte plekken voor kunstmatige riffen. Het dient nu als voorbeeld voor de nieuw aan te leggen schelpdierbanken. Ook al ligt het in Natura 2000 gebied, ARK vindt dat niet genoeg bescherming. We staan hier inderdaad in een Natura 2000 gebied, maar er zijn nog steeds allerlei activiteiten die hier mogen. Er wordt hier bijvoorbeeld volop naar garnalen gevist. Het zegt ook iets als je laat zien dat je zo'n plek wilt beschermen. En op dit moment heeft het geen enkele status. De aanwezigheid van babyoesters in een van de kunstmatige riffen bewijst dat er voortplanting is geweest en sterkt het geloof dat er een terugkeer van schelpdierbanken mogelijk is. ARK heeft voorkeur voor 1 beschermingsscenario. De schelpdierbank, als je dat als een speciaal habitat ziet, als een natuurlijk rif, dat je zegt dat systeem willen we beschermen, dat zou ik het liefste willen, want dat betekent dat niet alleen deze plek beschermd zou zijn, maar ook de andere plekken, als het ons daar lukt om zo'n schelpdierbank weer te kunnen laten groeien, dat die ook beschermd zijn. Uiteindelijk kunnen wij het zelf natuurlijk niet doen. Wij kunnen zeggen dat we het graag willen en wij kunnen aandragen wat daar redenen voor zijn. Dat zijn de gereedschappen in onze kist. Op de Brouwersdam staat verslaggever Pim van den Bergen. Pim, de stichting ARK wil dus bescherming. Zit dat er eigenlijk in? Nou ja, er is wat dat betreft weinig concrete beweging te melden. Hè. Daarvoor zou de politiek het eigenlijk moeten oppakken. En dat is nog niet gebeurd. Dat wil ARK wel, want zij zeggen dat inmiddels boven het oesterrif er zo'n 60% meer biodiversiteit is dan op de zandgronden eromheen. Ja, dat is natuurlijk een enorme toename. Ja, die beschermde riffen zijn natuurlijk ook, hebben die allerlei gevolgen voor de visserij. Want ja, vissen mag daar dan natuurlijk niet meer als het een beschermde status heeft. Wat vinden de vissers eigenlijk van het voorstel van ARK? Ja, die zien de spreekwoordelijke buien natuurlijk alweer hangen. Hè. De Nederlandse Vissersbond wil graag meepraten over bescherming, maar zegt niet zomaar 1, 2, 3 nieuwe visserijgronden op te geven. De Brexit komt eraan met alle onzekerheid en er worden veel windmolenparken op zee gebouwd. Daar mag niet tussen gevist worden. Nou is dat niet per se slecht, want tussen de windmolens zou het best goed toeven kunnen zijn voor nieuwe oesterriffen. En daarom zijn ze daar nu bezig met testen. Pim van den Bergen, dankjewel. De meeste Zeeuwse basisscholen die van plan waren te gaan staken, zullen dat komende woensdag gewoon gaan doen. Verwarring was er dit weekend. De minister en de bonden waren het vrijdag eens geworden over een bedrag van 460 miljoen voor het onderwijs. En dus werden de stakingen afgelast. Maar toen bleek dat het bedrag eenmalig was, werd de achterban boos. En gingen de stakingen toch weer door. Ouders van schoolgaande kinderen raakten in de war, want het was niet duidelijk wat de scholen precies zouden gaan doen. Nou, na een uitgebreide belronde door Zeeland is gebleken dat de meeste Zeeuwse scholen die van plan waren toch al te gaan staken komende woensdag, dat uiteindelijk ook zullen gaan doen. En ook Zorgzaam in Terneuzen gaat staken. Op woensdag 20 november is het ziekenhuis alleen open voor spoedgevallen. Ze sluiten zich daarmee aan bij de landelijke ziekenhuisstaking. De ziekenhuismedewerkers staken voor meer loon en betere afspraken over arbeidstijden. Het ADAZ in Goes is gewoon open. Het Zeeuwse Intervens wil samen met 15 andere jeugdzorginstellingen geweld en agressie tegengaan. 8 op de 10 jeugdbeschermers had daar het afgelopen jaar mee te maken.
Als je bedreigd wordt, en dat gaat soms echt heel ver, en ook persoonlijke bedreigingen en ook stalken, et cetera. Ja, dat is erg ongemakkelijk. En ik heb ook wel een voorbeeld van een collega die niet meer in alle plaatsen van de provincie Zeeland durft te komen. Dat hij weet, als hij daar is, dat hij bekenden kan tegenkomen. En daar moet minister Dekker van Rechtsbescherming wat aan doen, vinden de jeugdzorginstellingen. We willen ook gewoon een aantal praktische maatregelen. Dat er politie sneller kan komen. Dat als er op internet informatie verspreid wordt over collega's van ons, dat veel sneller verwijderd kan worden. Dus we willen dat er veel zichtbaarder wordt. Dat de minister er heel duidelijk in is dat het agressie tegen onze collega's volstrekt onacceptabel is. De politie heeft opnieuw 2 mannen aangehouden voor de woningoverval in Grijpskerken na festival Grieps. Het gaat om 2 32-jarige mannen uit Goes. In totaal heeft de politie nu 10 verdachten in beeld. De rechtbank buigt zich morgen voor het eerst over deze zaak. En in Ierseke zijn eiergooiers actief en ze lijken het gemunt te hebben op mensen die een link hebben met vluchtelingen. Zo werd het huis van ChristenUnie-raadslid Andries Jumulet bestookt met eieren en zwaar vuurwerk. En ook het huis van Cor Meijer, vrijwilliger bij Vluchtelingenwerk Nederland, bleef niet bespaard. Het motief is onduidelijk. Eigenlijk die 8 jaar dat ik voor Vluchtelingenwerk werk, heb ik nog nooit problemen gehad. Recent is er ook niet iets gebeurd of voorgevallen? Nee, niet op dat gebied. Absoluut niet. ...51 brommer- en snorfietsen zijn de afgelopen maanden gestolen in Middelburg en Vlissingen. En nog eens 9 pogingen mislukten, blijkt uit cijfers van de politie. Chris Kloek uit Middelburg kan erover meepraten. Er stond mooi hier zo voor de deur, maar het is niet meer veilig. Dus. En dus staat hij nu in de achtertuin. En Chris heeft er zelfs 2, want de gestolen scooter vond de politie uiteindelijk terug. Op Arnestein, het industrieterrein hier zo, daar lag hij in de bossen. En ik ben nog naar de crime scene geweest. En daar vonden we dus nog wat stukken waar niks meer mee te doen was. Baldadigheid is het eigenlijk, ja, dat is het ook. Ik ben een beetje joyriden geweest en vervolgens in de bossen dumpen. En dan hard wegrennen, denk ik. Extra vervelend is dat Chris afhankelijk is van het voertuig. Ja, ik ben slechte been, dus ik kan niet fietsen. Dus ik heb 2 keer een herseninfarct gehad. En sindsdien loop ik niet meer zo makkelijk. Dus ik heb hem gewoon nodig. Dus dat was extra balen eigenlijk. Want ik was even een paar dagen onthand. En dus kocht hij snel een nieuwe en zette daar 2 nieuwe sloten op. Toch gebeurde er bijna weer hetzelfde. We werden wakker in het weekend en ik dacht, waarom staat de brommer op de stoep? En ik keek naar achter. Ik had hem vastgezet met 2 sloten. Splinternieuw slot gekocht, slot verdwenen. En het goedkope action slotje, die zat in het voorwiel gewikkeld en ze konden er niet meer weg. Dus dat is mijn redding geweest, anders was die scooter ook pleiten. Het is de laatste tijd flink raak in Middelburg en Vlissingen. Dat blijkt uit cijfers van de politie, maar ook online laten gedupeerden van zich horen. Ik woon hier al 6 jaar, er is nooit wat gestolen hier zo. Maar nou hoorde ik wel van de politie dat er heel veel brommers gestolen werden. En vooral de Peugeot Viva City, dat die erg gewild is. Dat die makkelijk te stelen is door middel van de kap eraf trappen. En het draadje doorknippen, stuurslot slopen en dan kan je ermee rijden. En de dieven deden dat terwijl de familie gewoon thuis was. Waakhond Spijkie sloeg aan, maar daar werd niet naar geluisterd. Ja, wij zaten gezellig binnen te zingen, dus wij hebben ze niet gehoord. Je waren aan het karaoke? Ja, dat doen we ook niet meer. Nee. Inmiddels heeft de politie een aantal personen aangehouden in verband met de diefstallen. De scooters worden overigens vrij willekeurig gestolen en voornamelijk gebruikt om kapot te rijden voor eigen vermaak. Een enkel buitje, een mooie opklaring en tussendoor veel bewolking. Dat was eigenlijk het beeld van vandaag. En ook voor de komende dagen overigens, dus wat dat betreft kunnen we het kort houden. Wel is het morgen iets frisser dan vandaag en die trend lijkt zich verder door te zetten. Straks is er natuurlijk weer tijd voor de derde helft, onze wekelijkse sporttalkshow met Jan-Jaap Corré en met Lieve Gevaert, de trainer van Hoek. En met die trainer van Hoek praat ik over de prestaties tot nu toe en over de ambitie om te promoveren naar de tweede divisie. In die tweede divisie werkt Rogier Veenstra uit Middelburg dit seizoen bij ASWH. En verder aan tafel Saïd Bouzambou, zaalvoetballer die afgelopen maand het WK-kwalificatietoernooi speelde. Dat straks in de derde helft. Gevolgd door het uitgebreide weerbericht met Dorien Bouwman. En eerst zo natuurlijk een nieuwe editie van het evenement van de week. We waren bij de Natuurwerkdag in Westdorpen. Ik wens u alvast een fijne maandagavond.